Daar is Rinske. En hier is Mathilde. En hier ben ik. Maar we zetten hier even een triadel. Zodat op de ene kant Rijntje en Uniek kennen. En op de andere kant Sally en Wonder. Dus dat is dus project. En Mathilde maakt hier een mooie ingang. En dan kunnen de ponies daar gewoon blijven. De ponies die staan inmiddels daar ergens. Nou, zo wat. Probeer zo. Goed, goed? Ja, ja. Ja, goed. Joeke. Misschien mooi zo ik wel even niet weet waar het is. Ja, oké. Maar zo weten. Maar niet maar. En dan maar vooraf. Joeke, je dan valt. Yes? Net haast. Ja, ik zie het. Met de trein nog, Ellie.
Hey. Hey, wonder. Rijntje. Ja, dat ben Megan. Ja. Ideaal. Glendy. Je mag gewoon naar buiten, ja? Ze gaan naar binnen. Net best, Joeke. Oh! Hey! Hey Glendy! En Daisy. Is het beter? Hier hebben we een wetterpak voor de hinders, de ponies. Glendy. Wat gebeurt hier allemaal? Daisy. Wow. Ik denk dat het zo goed is. Ik hoop het.
Wat strie even verspreiden en dan deze kleren. Hoppa. Kost het wel vaker niet, hè? Hey, Glendy. Kom, Daisy. Daar is Daisy.